Het eerste echte benefiet boksgala juster Ljouwert wie een groot succes. Zegt je ondernemers stieren na 3 maanden intensief trainen in de ring voor het goede doel. Er waard geld inzamelen voor BMO en Hetto-Viking. Het resultaat weer boppen verwachting. 8 man lien wieren we hier in mei, maar ik denk 4 man. Er kwam maar niemand. Ik dacht, nou, dat wordt helemaal niks. En nou staan we hier met 400 man in de zaal. 8 partijen, 16 ondernemers. Wat een feest. En voor de eerste keer. De ondernemers hier geen enkele ondervinding. Het kwam dus vol op trainen aan. Het is nog een hele organisatie. We hebben natuurlijk maanden naartoe geleefd. Met de boxers, met de organisatie. En dat op zo'n avond dit er dan uitkomt, ja, dat is prachtig. Dat is onvergetelijk. Wat wij vanavond hebben gezien, dat is de kroon op ons werk. We zijn in september begonnen met deze groep. En we hebben dat zo goed mogelijk proberen neer te zetten. En dat is gelukt. De kop is er dus al. Het eerste gala liep het ik net het laatste te wezen. Ja, de kans is heel groot dat het nog een keer gaat gebeuren. Het was zo'n groot succes. Iedereen is laaiend enthousiast. Hè? Niet alleen de boxers, maar ook de mensen die komen. De Nederlandse Boksbond die natuurlijk erbij aanwezig is, die is ook helemaal enthousiast dat het hier gebeurt. Het is natuurlijk wel voor het eerst dat het in Friesland gebeurt. Grote vraag is dan, wat hebben de ondernemers bij een waar bokst? 43.986 euro. Voor de eerste keer? Nee, normaal. Ja, machtig. De handdoek wordt nog lang net in de ring smieten.